Mijn naam is Hans van Kuik en ik ben van 1948. En in de jaren 1950, toen heb ik voor het eerst mijn Dinky Toys gekregen van mijn ouders, van mijn opa en mijn oma. En wat was ik trots op die Dinky Toys. En vanaf dat moment is eigenlijk mijn liefde voor Dinky Toys ontstaan in de jaren 50. En daar heb ik in de loop van de jaren als kind zijnde heel veel plezier van gehad. Het moment van pensionering kwam eraan en op dat moment ben ik dus mijn eigen Dinky Toys van toen ben ik gaan restaureren, gaan kijken van wat kan ik ermee doen, hoe doe je dat, wat maak je er nog iets moois van. En daar is een beetje een hobby uit ontstaan door dan meerdere Dinky Toys aan te schaffen. Dat doe ik dan eigenlijk via Marktplaats. Daar koop ik oude Dinky Toys op. Je kan dat in gradaties doen. Je kan hele mooie Dinky Toys kopen die bijna niet beschadigd zijn. Die zijn ook zeer kostbaar trouwens. Maar mij ging het er dan eigenlijk om de autootjes die je bijna zou weggooien omdat ze zo lelijk zijn. En om daar dan nog iets fraais en iets moois van te maken, dat is eigenlijk waar ik nu mee bezig ben. Dan neem ik het zo aan. Bedankt. Tot ziens. Dag. Ja, Marktplaats, dan krijg ik op een bepaald moment een Dinky Toytje binnen. Dan ben ik altijd toch weer heel erg nieuwsgierig hoe ze eruit zien. Want je koopt iets op een plaatje en dan heb je op een bepaald moment het autootje in je handen. En dan is er schade aan wat je niet hebt gezien op het fotootje. Wat kan je ermee doen? Hoe ziet het eruit? Het is wel een spannend moment om dan dat pakje open te maken als het met de postbode is binnengekomen. Als ik het autootje binnen heb, dan is het eerste wat ik ga doen is de bodemplaat eruit boren. Die zit met popnageltjes vast en daar gebruik je dan een boortje 2 mm en daar overheen een boortje 4 mm om heel voorzichtig, maar ook heel voorzichtig hem los te boren. Als je te ver doorboort, dan breekt het hulsje waarin die zit. En doe je het niet ver genoeg, dan krijg je hem gewoon niet los. De bodemplaat moet eraf. Dan moet ik hem los. Zo met de bodemplaat is eraf. En het binnenwerk. Die is mooi vlak. Zo is die ontmanteld. Dan kunnen we naar de volgende fase toe. Ik heb jarenlang, toen ik er niet meer echt mee speelde, had ik nog zo'n stuk of 12, 15 Dinky Toys had ik in een zakje liggen. En mijn moeder zei dan, joh, doe ze weg, geef ze aan kinderen of hoe dan ook. Maar ik wilde ze houden, want er zaten herinneringen aan. En praktisch elke Dinky Toy die ik destijds heb gekregen, en zelfs nu nog, herinner ik me van wie ik ze gehad heb. Van mijn oma of mijn opa of tijdens een verjaardag of hoe dan ook. Ik heb die Dinky Toys dus bewaard. En op een bepaald moment komen ze op een zolder terecht. En mijn vrouw die is nogal een opruimerig type. Dus die denkt van, kan dat nou niet eens weg, die zak met Dinky Toys? Maar ik heb ze altijd bewaard en gezegd, nee, afblijven, wie weet doe ik er ooit nog wel eens wat mee. De voorkeur is jaren 50 Dinky Toys. Die waren wat simpeler van opbouw, maar wel heel mooi gedetailleerd. En zeker als je ze dan schuurt en bewerkt, dan zie je dat die details vaak heel nadrukkelijk aanwezig zijn. Dus daar is veel aandacht aan besteed om die details goed in te brengen. Nadat het autootje
blank geschuurd voor je staat, spuit ik het meestal. Dan wordt die auto eerst gegrondlakt, gespoten. Een soort coating komt erop te zitten, waardoor dus de originele lak straks goed hecht. En dan wordt die 5 keer gespoten in de kleur. En nadien daaroverheen nog 2 tot 3 keer met blanke lak. De wieldopjes hangt een beetje van af. In de jaren 50 waren dat altijd wieldopjes die gewoon geverfd waren, gespoten waren. En dat doe je dus ook weer met die zilverlak. Maar de jaren 60 die hebben dan vaak vergroomde wieltjes. En die vergroomde wieltjes zijn, omdat ze natuurlijk zo veel jaren oud zijn, nog wel eens aangetast door roest of door andere aanslag. En dat bewerk ik dan eigenlijk met een soort polish. En daar poets ik ze dan in feite mee op. Je bepaalt de kleur. Dat kan je doen aan de hand van hoe het autootje er vroeger uit heeft gezien. Maar die kleursamenstelling kan je vaak niet in spuitlak krijgen. Daarom lak ik ze af en toe ook wel eens met de lak die oorspronkelijk erop zat. Dat kan ook. Maar met lakken heb je altijd een wat verdikt effect. Waardoor dan de details wat sneller verdwijnen. Van randen en krielen enzovoort. Dus ik spuit ze liever. Je kiest een kleur uit. Dat doe ik dan meestal dat ik eerst kijk hoe de originele auto eruit zag op internet. En dan pas je daar je lak op aan. Wat betreft de overige elementen van het autootje die kapot zouden zijn, bijvoorbeeld de bandjes die verdroogd zijn, na 40, 50 jaar is het rubber echt uitgedroogd, dan breekt het zo af. Daar is een firma in Zeeland en die zijn daarin gespecialiseerd. Daar kan je dus allerlei onderdelen voor Dinky Toys nog kopen. Dus van de jaren 60 Dinky Toys, de raampjes, het raamwerk, een stuurtje, een poppetje wat erin hoort, een mannetje of een vrouwtje. De bandjes in allerlei soorten, in kleuren wit of zwart, grof of niet grof. Alle maten zijn daar nog te koop. Dus het mooie is als dan zo'n autootje weer staat op een stel verse, nieuwe banden. De chroomaccenten die komen erop te zitten voordat uiteindelijk de blanke deklak erop komt. En die chroomaccenten dat vul ik dan in met vaak zilver kleur. Nou, dan gaan we met een penseel. Daar moet je op zo'n dag dat je dat doet een hele strakke hand voor hebben. Ik moet niet lopen sjouwen met allerlei boodschappen en dat dan gaan doen, want dan is gewoon je hand niet voldoende, dan gaat het niet. Ja, er zijn meestal 2 kleuren zilver die bruikbaar zijn. Eén wat lichter, die springt dan wat meer uit en één wat donkerder voor accenten. En die gebruik ik dan tegen elkaar in. Maar vaak is het licht zilver wat ik ervoor gebruik, omdat het meest komt in de kleurstelling zoals het oorspronkelijk was. Het was vroeger ook niet verzilverd, het was ook verf wat erop zat. Dus ik gebruik die zilveren kleur.
En als het dan klaar is, alle elementen, de losse elementen zijn klaar, dan vindt dus de assemblage plaats. Dus dan moet de bodemplaat weer aan het chassis komen, om het zo te noemen. En dat doe ik dan niet met popnagels, omdat dat dan niet strak genoeg zit. Dus dat wordt met speciale lijm wordt het dan vastgezet. En dan heb je uiteindelijk het autootje weer staan en kan in de vitrine. En met een glimlach kijk ik dan naar het resultaat, het eindresultaat van wat het was. Een autootje die je eigenlijk had kunnen weggooien, waar niemand enig plezier in had. Tot nu dat mooie resultaat bij zijn collega-autootjes in de vitrine. Mijn voorkeur gaat uit naar de Dinky Toys van de jaren 50. En natuurlijk vanwege de herinneringen, toen ik als kind ermee speelde met mijn vriendjes. Maar ook omdat ze anders zijn dan de Dinky Toys van de jaren 60.